Goedemiddag en welkom bij deze toch soort van aflevering van Luigi Galaxy. Ik was eigenlijk van plan om vandaag niet te uploaden in verband met, ja, het is toch een beetje aan de warme kant. En er is maar heel erg weinig wat ik nog zou kunnen opnemen. En daarom wou ik dat eigenlijk bewaren voor maandag. Maar ik wil jullie toch nog een aflevering voor vandaag geven. Dus vandaar dat ik toch heb besloten om vandaag nog eventjes... Het is een korte aflevering, zoals jullie waarschijnlijk al hebben gezien in de tijdlijn. Maar... ja, dat geeft dan toch eigenlijk een beetje de kans, zeg maar, om het toch een beetje op te vullen. En niet dat er zo'n, zeg maar, tweedaagse gat weer, zeg maar, in mijn uploadschema zou zitten. Wat namelijk het nadeel is, er is nog maar één ster die we op dit moment zouden kunnen halen. En dat is deze hier. De baas van deze dome. Bowser Jr.'s Lava Reactor. Dat is de enige die we nog op dit moment kunnen doen. Dus laten we er maar gelijk induiken. Yay! Oké, nou, de reden waarom dat ik dit nu dus eigenlijk wil doen is... zodat we maandag, dan hebben we dat offscreen gebeuren. Wat dat gaat worden, dat leg ik zeker uit. Maar dat komt dus, zeg maar, na dit level. Dus heel eventjes daar een momentje voor. Dat leg ik dan uit, zeg maar, rond het einde van deze aflevering. Wat er dan eigenlijk de bedoeling is. Goed, dus we zien hier een launchster. En die moeten we dus, zeg maar, weer gaan bevrijden. Waarschijnlijk met bullet bills of banzai bills. En we hebben een groot gapend zwart gat hier in ons midden. Dat ons dus, zeg maar, naar onze doom zou leiden. Dus als ik me niet vergis, we hebben hier ook een extra leven. Ja, daar zitten we echt niet helemaal op te wachten. Volgens mij... oh, oké, het is bullet bill. Het is niet met bomben, het is met bullet bills. Oké, nou weet je wel, dan springen we gewoon hier naartoe. Daar hebben we onze bullet bill. Dankjewel, Goomba. Dankjewel voor in de weg te staan. Dat is eigenlijk altijd weer mijn geluk, hè. Nou, oké, mag ik een nieuwe? Dankjewel. En je komt heel erg dichtbij. Je moet me wel blijven volgen, maat. Bro. Do you even live, bro? Bro. Boom. Dank je. Ik bedoel, die leven die maakt me niet zoveel uit. En die starbits die maakt me niet zoveel uit. Het gaat er mij gewoon om, zeg maar, om dit level best wel een beetje op een redelijk tempo te gaan halen. Nou, we krijgen hier al gelijk onze mushroom die ons ervoor zorgt dat wij niet zoveel zouden falen, hopelijk. Want ik wil dit eigenlijk een shorty houden. En wat we hier moeten doen is, we hebben hier deze meloenschieters. En die willen we dus zo snel mogelijk gaan... nou word ik natuurlijk geraakt in de lava omdat ik in midden-air... Oké, ik sta goed. Dat is het belangrijkste. Ja, zoals je kan horen, de enthousiasme is een beetje aan de lagere kant. Maar dat heeft voornamelijk te maken met hoe warm dat het wel niet is. Het is 26 graden, wat verwacht je? En we zijn al bij de baas. Daarom bedoel ik, dit was echt een shorty. If I give up any more grand stars, my dad's gonna get mad. So, this calls for my ultimate weapon. Give him some heat, King Kalinte. Of hoe dat je het ook uitscheldt kan, weet ik veel. Mij maakt het eigenlijk heel weinig uit. Oh, gut. Jij bent heel makkelijk en jij bent voor een grand star. Oh mijn god. Ik herinner me deze nog van Mario Galaxy 2. En ik weet het, ik heb het heel snel over Mario Galaxy 2. Terwijl dit eigenlijk, zeg maar, de eerste keer is dat je deze basis tegenkomt. Terwijl dat dit eigenlijk dus, zeg maar, de eerste keer zou moeten zijn. Niet dat het echt wel uitmaakt. Ja, weet je wat nou het nadeel is van die meloenen? Ik bedoel, ik kan niet te lang stil blijven staan op één plateau. Dus wil je alsjeblieft een meloen schieten? Dat zou ik heel erg... ja, of ik moet gewoon stuiteren. Oh. Nee. Spin. Daar. En daar. In je gezicht. Ik bedoel, het is niet zo moeilijk. Oké, we hoeven nog maar één keer te raken zoals we allemaal gewend zijn in dit soort Mario games. Je moet een baas drie keer raken en dan pas... zegt hij van, oké, genoeg, ik geef me over. Je hoeft er niet zo kwaad te worden. Oké, nou nog één keer. Boom. En daar was hij. Nou, geloof ik dat er hier nog een derde voor was of niet, maar... ik bedoel, ik vind dit nog niet eens een Grand Star waardig. Laten we heel eerlijk wezen. Deze Grand Star... dit hoort eigenlijk gewoon een normale ster te zijn voor een normale baas. Want zo moeilijk was deze baas nou ook weer niet. Ik bedoel, geef dan een Grand Star met hoe heet zijn gezicht? Die shockbalschieter. Wel, van de vorige aflevering waar ik zoveel problemen mee had, dat ik zei, dat zit dus baas absoluut geen dat. Maar goed, we hebben dus, zeg maar, onze vijfde... is dit onze vijfde Grandstar? Volgens mij is het onze vijfde Grandstar.
En daarmee dansen wij weer richting onze grote spaceship gebeuren. Spinnen een beetje en de beacon wordt nog groter. En daardoor gaat het laatste lampje in onze zesde grenstar dan. En dan gaat boven gaat dan zeg maar alles branden. En alleen, als ik me niet vergis... Gaat die al open of niet? Ik weet het niet meer zeker. In ieder geval, we hebben 85 sterren. En wat ik dus van plan ben is, er komen dus zeg maar een paar... Ja, New Galaxy, ja die wordt al gelijk geopend. Dus op zich, we zouden al naar die Galaxy toe kunnen gaan. En dat ik dus de baas nog niet hoef te verslaan. Nou komt het volgende. De baas die unlockt zeg maar een paar extra sterren die we dus nog moeten krijgen. En dan gaat het tellen zeg maar laten zien hoeveel sterren dat er nog zijn in het hele spel. Dus het nadeel is, ik moet tussendoor de final boss één keer doen om verder te kunnen gaan met een 100% run. Nou is mijn planning als volgt. Ik ga dus deze korte aflevering nu afsluiten. En ik ga offscreen de baas verslaan. En offscreen, ja, offscreen. Want de baas moet namelijk twee keer verslagen worden. En dan kan ik dus de stage nog een keer laten zien. Er zal heel weinig verschil tussen zitten. Dus ja, deze teller die zou dan zeg maar weer werken. En in plaats van 85 sterren hebben wij 86 sterren. Dus niet dat jullie maandag denken van, wat is er gebeurd? We missen een heleboel. Nee. We doen dus nu de baas. En dan offscreen wordt die basis gedaan. En daarna gaan we dus proberen alle 120 of 121 of hoeveel sterren dat ook zijn. Ik zeg niks. Ik weet het wel, maar niet spoilen alsjeblieft. Die gaan we dan halen. Dus ik dank jullie voor het kijken naar deze shorty. Heb je een leukste momentje? Het is zondag. Laten we dat op het leukste momentje houden. Weet ik veel. Ik dank jullie voor het kijken. Laat een like achter als je daar tijd voor hebt. En ik hoop jullie natuurlijk zaterdag te zien bij een nieuwe aflevering van Minecraft. Die zal hopelijk toch geüpload worden. Ondanks zeg maar dat het morgen nog warmer gaat worden. We gaan het gewoon proberen. En ja, natuurlijk hopelijk tot Nederland de halve finale gaat halen. Dus ik dank jullie voor het kijken. En ja, ik zie jullie zaterdag. En maandag gaan we verder met The Witch Galaxy. Dus tot dan. Doei!